We zijn dit weekend na lange tijd nog eens op weekend kunnen gaan met vrienden. We hebben deze keer gekozen voor Limburg. Dat is voor 200% meegevallen. Ons weekend is begonnen in Pelt en daar zijn wij gaan overnachten in de Zwaluwhoeve. De Zwaluwhoeve, dat is een ecologische vakantiewoning. Ligt helemaal verborgen in het groen. Als we ons op de kamers geïnstalleerd hadden, zijn we wat verder op ontdekking gegaan in de vakantiewoning. En heeft iemand van de vrienden boven ook nog een speelkamer ontdekt met kikker en een biljarttafel. Oh, dat was tof, hè? We hebben zitten kikkeren, de dames tegen de heren. En ja, natuurlijk, de heren hebben gewonnen. We lieten de mannen winnen. Anders dan loopt het een hele dag zo rond, hè? Ik heb heel goed geslapen, ten eerste omdat de matras heel goed was. En omdat het heel rustig was op het domein waarop dat we sliepen. 'S Ochtends is er een van ons bevriende koppels voor ontbijt op pad gegaan. We zijn naar de winkel gereden om ontbijt te zorgen voor de andere vrienden. Zo na een lange tijd iets kunnen verrassen, dat is altijd fijn, hè? Heel lekker ontbeten met vers fruit en yoghurt en broodjes. Het was super, het was af. Nadat we vertrokken zijn op de Zwaluwhoeve, zijn we allemaal richting Maaseik gereden. Expo gaan kijken van Jan van Eyck. Heel tof. Je komt daar binnen, er zit een kei vriendelijke gast achter de balie. Hier mocht je gewoon aan de muren komen, want het waren allemaal reproducties van schilderijen van Van Eyck. Je kunt op je eigen tempo en ritme rondgaan. Ja, je wordt daar binnengeleid, je krijgt een mooie brochure. En je kan aan de hand van die brochure echt exact volgen, van Arnolfini tot, noem maar op, Lamgos. Aanraken, zoals je zelf zei. Ja, aanraken. Aanraken, touch. Dat was wel heel tof. De Maaseik heeft op dat vlak wel heel wat te bieden, moet ik zeggen. En we waren aardig verrast alleen door hetgeen wat Maaseik in het algemeen toont. Ja, en niet ja. alleen rond Van Eyck, maar ook andere leuke plaatjes die je kan gaan bezoeken. We hebben daar een mooie graffiti-tocht gedaan, een paar dingen bezocht. Dat was wel echt wel leuk. Ja, dat was ook een thema van Van Eyck. Ja, dat was echt wel een recent werk wat we nog niet kenden dus. Dat hebben we nu ontdekt en dat leek wel uit. Ja, dat was leuk. Zag er wel goed uit. En als je dan verder gaat in de stad, je merkt dat heel dat stadje dat ademt gewoon helemaal Van Eyck uit. Dat gaat van een standbeeld tot foto's aan de zijgevels, tot street art op muren. Dat is echt een gezellig stadje om door te wandelen. Het grote standbeeld van Van Eyck, ja, dan moesten we natuurlijk een foto laten maken. Hè. Dat was super tof. Het was een beetje de must-see, het standbeeld van Jan en Hubert van Eyck. Vertelt de historie van de stad Maaseik. Dat is wel leuk, hè? Ja, dat was tof. Pilsen Mysteries, dat hebben we dan 's avonds gedaan toen het donker werd. Waar dat we aan de hand van een tablet een rondleiding kregen doorheen het kasteel. Jan de Cler begeleidt ons eigenlijk doorheen het domein en hij vertolkte de heer van Bisse. En je werd echt in een andere tijd ondergedompeld. Dan hebben wij zo een lichtshow beleefd. We zijn in een kerk binnen gegaan waar we draken zagen. En het is heel mysterieus. We hebben een hele mooie maan gezien. De maan was mooi, hè? Ja, die maan was echt heel chic. mooi. En dan zo die ik kreeg een Engelse beetje een romantische bui op dat moment. Oh. Heel leuk concept. En in die zin is het echt toegankelijk voor iedereen, denk ik. Er is zoveel te beleven, het was echt super fijn. Limburg heeft nog zoveel te bieden, waarom zouden we verder weggaan?